eerst van het is een aquarium. Maar dat is het niet. Ja, wat zullen we zeggen? Het is eigenlijk gewoon een lampje met een paar plantjes die op stervenrol doet zien. Maar het is natuurlijk wel een interessant pand, ook aan de voorkant. Er staat een uiteke. Er is een... Oeh! Wel. Bosmolenweg 1. Ja, nou is ze de bel gemist, hè, jong. Ik huur binnen een deur. Goedemiddag. Ochtend. We hebben al veel reacties gehad, maar deze nog niet. Ochtend. Goedemiddag. Goeiedag hoor. Goeiedag. En we hebben ook deze kump zeker met stip binnen in de top 10 van deurbellen. Ja, hè? Ja. Zelfgemak. Ah, design. Oh, daar hangt zeker een prijskeertje aan. Ja, hè. Echt tuikje, hè? Trek maar aan het touwtje, dan gaat de deur vanzelf open. Ja, zeg heet dat. En met wie heb ik het genoegen? Met Jacques Schoenmakers. Sjaak Schoenmakers. Ja. En is dit de Alde Watermeulen? Dit waren de watermeulen, joh. Er zit niks meer in. Van, er zijn nog maar een karkas en geboel. Nou ja, G zit erin. Ja. En nog heel veel rommel, hè. G en heel veel rommel. Ja. Hé, maar hoe lang woont je hier al? Ik woon in een jaar of 15. En dat was vroeger van mijn vader. Ik heb het overgenomen van mijn vader. Daar beelde het kunstenaar, Schoenmakers. En ja, daar had hij zijn atelier. En wat, G ziet ook kunstenaar? Nee hoor. Nee? Nee. Wat is ook Ik doe niks métier? meer. Ik doe niks meer, maar ik werk op een architectenbureau. Aha. En zo af en toe klussen we nog wel gehad. Dus tekenen ook? Tekenen, ontwerpen, begeleiden van toestanden en gebiedjes. Maar klein spul. Ik wil geen groot gesodemieter aan de kop. Architect en rusten. Ja, Ja. Ja. En dat bevelt goed? en de buurman, buurvrouw. Hallo buurvrouw. Nou, ik zal ook zeggen waarom wij, want dat vind je misschien interessant om te weten, waarom dat we gestopt zien. De aanleiding. Nou goed, het zal wel getraagd zijn, hè. Zo van, Nou, we kwamen hier naartoe gereden en toen zogen we dat reemke door. ja. En ik dacht eerst, er staat een aquarium voor. Nee, dat zijn mijn cactussen. Die hebben een eigen lemke. Dat moet zo wel lever zijn. Oh, dan vul ik me in één keer heel schuldig, want ik zei net van het is een lemke en een paar plantjes die, die op sterven al doen zien. Het is schijnwietplantage. Daar had ik nog helemaal niet aan gedacht. Maar je ziet van de cactussen? Nee, ja, die krissen ze af en toe en dan overleven die, hè. En dan weer die steeds aaier en dan begin je te bleuien en dan denk ik zo, wel, ja, genieten ervan. Van cactussen kan ze genieten? Ja, niet overdreven, maar het is ook zin om ze weg te gooien en te laten verdrukken. Hallo. En waar kunt je nog meer van genieten? Kunst, rust, warmte hier in die kei. Ja, nou ja, we zien over een minuut of 8 zien we kloor. Och, Dan ziet je weer van ons Heb je af. de timer ingeboeden in de kop? In mijn pols. Oh, zo. Ik heb een timer ingebouwd in mijn pols. Maar is dat van pap? Dat is van pap, ja. Was dat typisch voor zijn werk? Van zijn latere werk, hè. De goeie man is bijna 90 geworden en die heeft eigenlijk vanaf zijn tiende heeft dat getekend en gedaan. Dus dat heeft, hoe ik het zeggen, 80 jaar lang gewerkt. De kost er ook met verdiend. Hè.
Hij kost er van leven. Hij kost er wel Hij neer. kost er een gezin van onderhouden. Ik kost er gezin van onderhaaien en ik kost in 3 keer laten studeren. Dus dat ging redelijk goed. Hartstikke idee. Ja. Dus hij heeft eigenlijk 80 jaar van zijn 90 Ik jaar. heb kasten vol met tekeningen nog liggen. Maar Hij hij heeft ook heel veel verkocht weer. heeft dus eigenlijk bijna zijn hele leven heeft hij kunnen doen wat hij het liefste deed. Ja, Sturm und Drang. Hè? Ja, Ja, dat werkte altijd. Alleen op kerstdag niet, maar voor de rest waren we veel aan het werk. dan moest hij Flappy Klo maken. Nee. Mijn moeder kon heel goed koken. Oké. Dat doet zo goed. Hey, Die en, waren huishouдлerares ook voor een tijdje. Dus Oh. toen vlak na de oorlog. huishoudlerares. Ja. Dus die moesten metjes leren. Leren strieken, leren koken en zo. Hè. Ja, dat was nog goed een tijd van het enige Ja, recht van de vrouw is het aanrecht. Ja. Dat heeft hij een tijdje gedaan voordat de kinderen er kwamen. Hè. Hey, en, Dus ja, zit daar toch me genieten van mijn stille leven door. zit je heel druk, boete, als het lekker weer is? Ja, Ja? het zonnetje komt erop hè, en dan, soms zitten er ook weer iets vreemde lui en dan ga ik erbij zitten. En enkele keer krijg ik een tas koffie erbij. Hè. Dan hoeft ze niet zo te kijken, Nee. tas koffie. Nee, zo bedoel ik dat niet. Maar ik ben gewend om in beelden te denken. Hè? Ja. En dan denk ik bij mezelf, Ja. als de zon door opkomt en daar zit bijvoorbeeld Nemes, dan pak ze die een tasje koffie en misschien een krentje of een boek of zo. Ja, de En dan- iPad hè, we zijn niet achterlijk. Dat geeft me een romantische verhaal. Oké, een tas koffie en een iPad. Ja. En dan zit je hier lekker en. Maar dat. Je zei net van ik ben gesteld op meer rust. Maar aan de andere Ja. kant. Ziet je ook wel leuk met mensen. Althans, ik vind tot nu toe vind ik het heel. Ja, we hebben nog steeds geen ruzie hè. Nee! Nou, En we hebben nog ongeveer 4 minuten te gaan. Dus oh god, gaan we dat redden? Ik denk het wel. ik Hè? denk het wel hè. Sommige- Ja. Maar je ziet dus je ziet Gerard ook zelf, maar je ziet ook wel een mensenmens volgens mij. Ja, op zit het niet wel joh. Ik ga het niet opzoeken hoor. Dat bepaalt je zelf, Ja, het liefste. Ja, gewoon eens af en toe met z'n familie of dat wanneer kameraden onderweg gewoon of zo. Of, ja, Ziet je trouwens van Panheel? ik ben van Herten. Van Herten? Nee, maar omdat je zei van ik heb dat van... 24 gewerkt in Maastricht ook gewoond. Maar dat vond ik niks meer. Al die toeristen en dat gezeur en dat geslenter door die stad. Ik ben daar een beetje Nou, kregelig van. Kregelig. En al mijn kroeggenoten die waren weg. Hè? Al mijn studiegenoten en kroeggenoten. En ik denk van ja, nu ga ik op het platteland wonen. De oudjes werden ook het aaien, dus ik was ook een beetje uitkopaaien dan. En dat was ook het einde van het kroegentijdperk. Ja. Niet dat dat overdreven heftig was of zo, maar... Ja, Andere wegen als de ingeslagen. binnennemerspartij komt in de kroeg, waar dat ze tegenaan kunnen zo hoeren, ja, dan... Ja, of dat het wedstrijd het dan de Ja, verkeerde kant op. Hè. Als ze alleen in de kroeg zitten ze altijd. Ja, dan krijg je overdosissen. Hè. Heb je 3 kindertoes? Allemaal jongens? Of Nee, 2 zussen? een zus en een broer. Oké, en word je de jongste? Ja, dat is ja. Ja? De jongste, maar de voorste. De Benjamin. Ja, mijn broertje dat is van een smale rengenleer. En wat was het voor een hoeshalde vroeger? Was het gezellig toes? Ja, toch wel, ja. Ja? Ja. Leuke jeugd gehad? Leuke jeugd, prachtige jeugd. gehad. Ja? De herten, lekker ravotten aan de Maas, hè, en, avonturen aan het spoor. Seintjes op de rails liggen en zo. Dat soort. En als de trein voorbij was, was het een gulden geworden. Ja, of een koperdraad. Hè. Goh, dus jij ziet een van die mensen die dat echt gedaan heeft. Centje op de rails leggen. Ja, en dan konden ze net maar truc vinden, dus ze dachten, we gaan dat maar eens met een plekbandje doen. Maar dat werkt dan niet. Dat werkte ook niet. Nee. Maar er is nooit een trein ontspoord.
Nee, zo heftig waren we toch niet. We waren niet zo van verliggen er steen op. Sommige klasgenoten waren. Dus dan word je eigenlijk nog wel een brave. Ja, ja, nooit in de gevangenis gezeten. Oké. Wat heb je van pap opgestoken? Ja, ik lieg eigenlijk meer op mijn moeder, maar... Qua karakter dan? Ja, maar qua karakter, mijn vader, toch wel het esthetisch inzicht. Hè. Zo een beetje... Want eigenlijk wordt je allebei tekeneer, maar... Ja, maar hij sleept ons vroeger ook altijd met naar musea en tentoonstellingen en zo. En we kwamen toen, zeker toen we nog pubers waren, iets minder, maar voordat die kwamen vrienden toen ook lekker hier in de meulen In het spelen, rommelen en hier de omgeving onveilig maken en met de logbugs op de ratten zitten. Hè. Kijk. Ja, nooit in de gevangenis gezeten, maar... Zo is dat. En dat worden de ratten die hier eigenlijk de boel onveilig maken. Vroeger zocht hij natuurlijk heel veel mijlen en zo. En de kleine rijntjes en zo er ook. Dus dat waren toch een zeer vrolijke kolonie die daar van genoot. Kan ze hem zien? Ja. Is dit ook van pap? Daarachter, die grote? De grote? Waar voor grote? Dit daarachter? Een rat? Nee. Nee, dat kunstwerk daarachter tegen de muur. Ja. Dus, Maar maakt de heer ook beelden? hij maakte beelden, bronzen beelden, glazen lood. Schilderen deed er voornamelijk in zijn vrije tijd, maar hij werkte gewoon tot zijn 64, 70 een opdracht. Daar verdiende hij eigenlijk toen het geld met. Maar het was dus... Door heel het landje, Duitsland, België, over kunstwerken maken. Dus het was stoem en drang, maar wel heel breed. Heel breed, ja. Veelzijdig mens. Ja, ik heb eigenlijk van hem genoten.